Ik heb een vraag voor Gert-Jan. Ja, broer. Via Breu. Waarom is op de grote backlijn, dat is de grote backlijn, hier is de goal, dat is een klein backlijn. Waarom is die halve cirkeling? Breu. Oké, Gert, eerst en vooral klopt dit niet, want dat is veel te lang voor wat een veld eigenlijk is. Ja. Dus hier zou het middenveld zijn. Zeg het wat kort, hè. Oh, mooi. Nog maar 30 seconden. Oké, dus je hebt de lijnen. Waarom staat dit er? Wat zijn er met een veld als dat er zo uitziet? Toch niks? Waarom zijn die halve cirkels hier? Omdat dat past bij het middenste. En omdat die penalties, dat je hier niet in mocht lopen, dat voor die penaltynemer is, dat hier is. En die shot hem dan binnen, hopelijk. Toch niet moeilijk? Dat is voor u, gewoon voor de versiering. De versiering en voor het efficiëntie van de penaltynemer. Dus de versiering vooral. Ja, vooral versiering. Dat is niet waar. Waarom dan? Wacht.